Tractor land, what a fun place to be. Lots to do and so much to see. Tractor Ted here, come on, let's go. Down to the farm to watch things grow. I'm Tractor Ted and my colour is green. At the end of the day, I'm washed till I'm clean. Tractor Ted here, come on, let's go. Down to the farm to watch things grow. Hoi, ik ben Tractor Ted en ik woon in Tractorland. Vandaag gaan we kijken naar verschillende machines en tractors. In allerlei soorten en maten. Kijk eens achter me. Wat zie je daar staan? Juist, een graafmachine en een dumper. Laten we een kijkje gaan nemen. Boer Dave is druk aan het werk met zijn graafmachine. De stenen liggen voorop op een pallet. Aan de voorkant kan hij met twee grote lepels de pallet optillen. Hij moet de pallet heel voorzichtig neerzetten. En nu kan hij weer verder. Het is heel hobbelig in de graafmachine. De graafmachine kan aan de voor- en achterkant worden gebruikt. De grote schep aan de achterkant moet vervangen worden. De boer heeft een kleinere nodig. Hij draait zijn stoel rond en rijdt verder. Ik ben benieuwd waar hij naartoe rijdt. Ik zie het al. Hij haalt de andere stenen op. Voordat hij de stenen kan optillen, moet de pallet goed gelegd worden. Met de kleine schep trekt hij de pallet opzij. Hij is heel zwaar. Nu kan de pallet met de andere kant van de machine worden opgetild. Maar eerst even omdraaien. Daar gaan we. Oh nee, het lijkt niet te lukken. Maar boer Dave rijdt even naar achter en probeert het opnieuw. Goed gedaan, Dave. Hij moet heel voorzichtig rijden om de muur niet te beschadigen.
En daar gaat hij. De kinderen wachten op de graafmachine. Ze vinden het superleuk om naar te kijken. Hij draait om. En dan legt Dave de stenen heel voorzichtig neer. En nu op naar de volgende pallet met stenen. Dat ging al een stuk makkelijker. De jongens horen Dave aankomen en rennen naar hem toe. Het is weer lekker hobbelig hier. Millie vindt het ook heel leuk om te zien. En Dave gaat de volgende pallet ophalen. Dag, tot de volgende keer!